Ja, dan kan je dit het beste wegdoen. Gewoon ook steen maken. Gewoon steen, dan kan je hier zo uitrijden en kan je hier zo inrijden. De band van basisschool De Pionier in Ljouwert binnen drokdwaande met het nijste Cubus-project. Het oplossen van de verkeersprobleem rondom de squallen. Zo rint het bij het parkeren heel wel vast. We hebben bedacht dat het in Zeiland ook is, een soort rondje kan rijden. En dat je je auto kan plaatsen en er ook weer uit kan rijden. De projecten dat Cubus-squallen mee onder slag gaan komen uit de omjouwing van de squallen zelfs. Bedrijven, organisaties en oerheden kunnen de help van de band vragen bij het oplossen van concrete problemen. In groepjes werkt de band dan aan verschillende mogelijke oplossingen die, als alles goed is, echt gerealiseerd worden. Ja, dat is het mooiste van het Cubus-project, hè? Dat het om authentieke onderwerpen gaat die ook daadwerkelijk worden uitgevoerd. Of in elk geval delen van de oplossingen worden ten uitvoer gaan komen. En dat motiveert voor kinderen enorm, dat ze dus ook zien dat er met een idee of plan gebeurt. We leren wel meer dingen uit de praktijk inderdaad. Om zeg maar gewoon dingen echt te doen. Niet alleen maar theorie. Treien Frieske squallen beziek je van Joertas hadden wetenschap en techniek een plakje te jaan in de klas. Dat is goed voor de band, maar ook voor de maatschappij. Ben kan soms correct heel even oorstinken of ik out of the box denken. Hè? Van, wij als verwoeksenen denken altijd ik wil in beperkingen van nou dat kind het of dat kind het. En Ben het toch meer die fantasie nog van waarom zoest het net zadwaan en waarom zoest het net zadwaan.